Hey mensen, van hartelijk welkom bij de eerste aflevering van Eurotruck Simulator 2 Multiplayer. Ik heb het spel in ieder geval eventjes gestart om te zorgen dat alles een beetje voorbereid is en dat alles een beetje lekker loopt al. In ieder geval van harte welkom. We gaan eens even kijken of wij een vrachtje kunnen vinden om even te rijden. En hopelijk is het niet op onze route al te druk met stelletje gekken die in dit spel voorkomen. Maar we zullen zien. We gaan maar eens beginnen bij de arbeidsmarkt. Even kijken wat daar aan ladingen aanwezig zijn voor de trailer die wij hebben. We hebben namelijk een bepaalde trailer achter de vrachtwagen hangen, waar ik zoiets heb van, die gaan wij gebruiken. Maar eerst maar eens even kijken of er daadwerkelijk iets tussen zit waar we wat aan hebben. Nou, hier hebben we er al eentje, ladingmarkt Düsseldorf naar Hannover. Ik zou zeggen, we pakken die gelijk en we gaan kijken of we hem fatsoenlijk kunnen afleveren zonder überhaupt iets van schade te rijden. Ik ben begonnen in Duisburg, of Düsseldorf, ja. Even kijken. Als het goed is ben ik begonnen in Düsseldorf, waar ik ook nu in de buurt sta. Ik sta dan net buiten. Even kijken, de lading is klaar om ingeladen te worden. Rijdt naar de laadplek. Duisburg sta ik inderdaad. We gaan maar eens even kijken of het een beetje wil lukken. Komt er niks van links? Nee. Door. Dit is de combinatie waar wij in rijden. De dubbele trailer met de Scania. Als je mij vraagt, een heerlijke favoriet om mee te rijden. Lekker veel vermogen. Waar moeten wij hierheen? Wij moeten... met de weg niet? Mits ze een beetje doen. Yes. Kijk wat er niet aankomt. Links vrij. Links, rechts. Links komt er net eentje aan. Dat redden we wel. Hoppakee. We zijn onderweg. Lampjes aan, het is een beetje donker. Dit soort mensen kun je dus hebben op de weg. Dat is een goed voorbeeld. Echt heerlijk. Moet je opletten, sommige mensen hebben hier nog wat verbindingsproblemen. Door ons af en toe een beetje terugstuiten. Hopelijk krijgen we dit niet meegemaakt hier. De mensen vandaag een beetje fatsoenlijk rijden. Ik heb het spel al eerder gespeeld en ja, toen kon ik van de multiplayer wel zeggen dat er heel veel mensen waren die helaas veel liggen te kloten, om het maar zo te zeggen. Heel wat mensen trouwens online. Er zijn over de 2000. Oh, tuurlijk. Prop je er maar tussen, joh. Kom maar. Leef je uit. Verkeersregels is voor sommigen nog moeilijk. Het is nogal druk. Duisburg. Ja. Maar we zullen zien hoe het gaat. Kijken niet of we deze lading een beetje zullen krijgen opgehaald überhaupt. Zonder dat we ons eigenlijk zelf al schade aanrijden. We zijn begonnen met op de trailer al 3%. En op de trekker 1%. Laten we hopen dat het aan het eind van de rit, de lading afleveren, net ook nog steeds zo is. Dat het percentage tenminste gelijk is gebleven. En zoals je ziet, zoals hier in Duisburg. Ja, als het hier daadwerkelijk zo druk is, en buiten de stad ook overal, dan wordt het nog wel lastig. Hier naar links, dus knipperlicht alvast aan naar links. Mits het te doen is om hier überhaupt tussendoor te gaan komen. Dat is ook nog maar een vraag.
een EV-cootje voor 2 dikke trailers. Zoals je ziet is het altijd chaos eigenlijk in de stad, ondanks wij een groot stoplicht hebben. Wij wel staan, we moeten wel. We gaan niet door rood rijden, groen mag wel. Als er even doorrijdt, kijken, dan hebben we daar iemand die kinderen even weg voor hem langs. Dat kan best zijn dat het normaal is. Niet dat het zo lijkt. Kijken, hierin. Oké. De stad hebben gekregen verlaten hier. Het is hier echt mega druk. Ik rij zelf liever niet in een te drukke stad. Op 70 hier. Ik heb altijd zoiets van als je 70 mag, dan gebruik het ook. Het is hier echt altijd zo mega druk. Hoe sneller je hier weg bent, hoe beter. Maar blijf veilig rijden. Links. We zijn nu trouwens onderweg naar het bedrijf voor de vracht te halen die we geselecteerd hebben. Excuseer. Word je niet te breed. We moeten wel, je zag het in de rechterspiegel, de trailer, die ging ons over de streep heen. Nog zo'n vrij ruim nemen. Maar het gaat goed. Het gaat goed. 60, dat is niet te hard. Snelheid terug. Correctie voor een 3 gaat het doorhouden tot 63 km per uur. Och ja, waarom niet? Hè? Af en toe lijkt het of die motor wel heel erg stil is als die berg afgaat. Nou, hier is de zij. Beetje te hard gereden. Nou, kom jij daardoor? Düsseldorf zijn we dan. Gelukkig in Duisburg. Duisburg zoals je daar gezien. Echt mega druk. Dus dat is goed te zien wat je ook rechts onderin op mijn kaartje kunt zien. Het is vrij rustig. Iedere speler is gewoon een blauw puntje op de kaart. Mocht je mensen hebben in je vriendenlijst van Steam, dan zie je die als een groen puntje. Even kijken. Oh, moest het bij dit bedrijf zijn? Of niet? Deze. Of toch die andere. Hier zit ze. Hier. Terrein oprijden. De trailers zijn eigenlijk lang. Het voordeel van de multiplayer is je rijdt gewoon door anderen heen. Want je hoeft gelukkig niet zo dat even kijken. Dat doe ik een fout ook. Ik kan gewoon via deze kant erin rijden. Dan draaien we even om. Hij zit al in een collision zone. Voordeel is dus, wat ik wil zeggen, is dat je dus inderdaad in de multiplayer kan je gewoon lekker door elkaar heen rijden op bedrijventerreinen, op de reparatieplekken, parkeerplaatsen. Alles buiten de stations niet, dus daar moet je wel mee opletten. Even
kijken. Dat doet niet. Dat is niet recht genoeg staan. Even spieken hoor. Dat kan ik niet doen. Dan zet ik weer goed rechter. Speel ik zoals nu op camera 2, omdat als je mensen hebt, vanuit de cabine dan zie je dan helemaal niks. Dat is wel jammer, maar goed. Piept nu wel. Ja, hij doet het. Huppakee. Dus even de handrem erop. Motortje uit. En enter. Dan wordt de vrachtwagen automatisch geladen voor je. Dan wordt de juiste richting opgezet. En je kunt er even door. Dus motortje aan, handrem eraf. Trailer, de wieltjes omlaag. Trekkerwielen omlaag. Let's go. En blijft hij staan. Dan rij je door. Passen. Vergeet als je dat doet. Gaan we hier naar links. Bij de hoek zou het wel mogen. Altijd even kijken, want je moet ook met die gek hier. Want ik kan ook hier weer doorrijden. Ik zal het hebben. En we zijn er vandoor. Op weg naar onze locatie. Deze vracht af te leveren. Locatie. Je kunt ook gelijk zien hier. Vervoeren kippenvlees 10 ton van naar Hannover. En dan het bedrijf TradeX. We hebben er 21 uur voor en 14 minuten. En dat levert hem bijna 7000 euro op. Dat is echt alleen maar. Het valt mee, het is geen vetpot. Maar goed, het is niet erg, het is te doen. Alle kleintjes wietjes helpen, zullen we maar zeggen. Met onze Scania komen we wel, we trekken ons wel voor met de 10 ton. Dus dat is midden op de weg, niet op de vluchtstrook, dus maar de linkerbaan. We moeten even opletten, want sommige mensen hebben dus een hele vertrage verbinding. Dat soort acties. Daar ben je vrolijk van. Deze Scania voorbij gaan. Zo met zijn motor uit. Blijf op je eigen baan. Dank je, ja, tuurlijk. En dan heb je dat soort figuren. Meer rijden, jongen. Dijkstra. Je bent er ook geworden, zeg je. Staat hier naam. Beter moet opletten, joh. Ga ik ze inhalen, goed bezig. Nee, dat kan die niet. Laten we lekker gaan. Laten we voorop rijden dan. Oh, nog eentje die weer voorbij flitst. Goed naar rechts. Dan moet je weer rechts rijden. Dan kan het best naar links. Soms door te langs in plaats van rechts. Goed stoplicht. Cruise control weer eraf. Hun rijden er rood. Dat gaan wij dus niet doen. Nee, het is gewoon oké. Niet achteraan, lekker door. Heel fijn. Wat? Gas met die arm.
klinkt echt alsof hij het echt zwaar heeft. Ik denk dat het nog meevalt. Ik moet links aanhouden, want ik ga met de bocht meer naar rechts. Het cirkeltje rond, waardoor we boven de linkerbaan komen van de volgende snelweg. En dat is de snelweg F45. Beetje afremmen, zodat we niet te snel door die bocht gaan. Moet je niet willen. Niet weer tegen de vangrail aanleggen, zoals zo net. Flinke klim van de vrachtwagen, dat hoor je ook wel. We zijn boven. En we moeten dadelijk volgens de navigatie groen rechtdoor, dus we gaan een paardje opschrijven en we kunnen hier blijven rijden. Sommige mensen krijgen wat groot licht zoals je ziet. Dat is fijn. Degene die erop vindt irritant als je ze als tegenligger hebt. Hoe zou het zijn voor jezelf dan? Rood licht. Okay. Nee, ik vind het niet fijn. Laat me maar lekker staan zoals het is. Kijk eens wie we hier hebben weer. Dijkstra. Waar ik het net over had. Toen ik kan rijden. Hannover, op bord, moeten we aanhouden, daar moeten we ook heen. Beetje druk hier. Dortmund, snelweg 1 aanhouden. Links in de spiegel komt er iemand aangescheurd. Moet je opletten. Waarschijnlijk is het Dijkstra. Ik heb voor de weg gereden. Hier naar rechts. Het volgende baantje gaan we ook naar rechts. De juiste route nog steeds. Ook weer naar rechts. Oké. Het zijn geen scherpe bochtjes, dus hier hoef je eigenlijk het gas niet los te laten. Lekker laten gaan. Helemaal goed. Snel weg op. Hoppakee. En door. Is er ook nog een radiozender die jij luistert graag? Als je bezig bent. Wacht even. Kijk. Toetertjes doen het. Zeiden ze inderdaad in de chat, ik had even nagevraagd voor de opname. In drukke gebieden kun je de horen niet gebruiken helaas en er vallen nog bepaalde geluiden weg. Maar dat komt waarschijnlijk, althans zeiden ze, door een fout van de server met de sounds. Ja, daar kunnen wij dus niks aan doen, dus gelukkig niet bij ons dit keer. Tankstation met de slaapplek. De slaapsimulatie staat uit. Dus we worden niet boeken dat eerst doorrijden. In de realiteit kan ik zeggen, het is anders. Ja, zoals nu. Als ik dit soort ritjes aan het rijden ben, ik word er wel moe van. Nou, dat is eigenlijk altijd leuk om dit soort ritjes en dit soort spellen te doen met meerdere mensen. Dus kijk of we misschien eens een keertje met wat meerdere kunnen rijden die ik ken die het ook spelen. Mocht jij het nou zien, dan zou jij ook willen meedoen. Zeggen, voeg mij toe bovenin links Dark Angel. En dan komt er nog achter 456. Dan mag je me toevoegen als je wil. Op Steam. Of je laat een reactie onder deze video achter met jouw Steam naam. Dan voeg ik jou toe. En misschien kunnen we nog eens een beetje lekker samen rijden.
mocht je willen weten hoe lang wij er nog over doen, kun je dat bovenin of rechts onderin in het navigatieschermpje. Dan zie je boven die 80 km per uur zie je het rode vlaggetje staan. Het rode vlaggetje staat voor het eindpunt, dus waar je moet zijn. De dag dat het is, dus donderdag, 11:15 s'avonds. Met nog 46 kilometer te gaan en 47 minuten game tijd. Het is geen realistische tijd, dan zou het wel heel lang zijn. Je kan denken dat je echt de realiteit hebt in de realiteit. Om dan inderdaad te zien hoe lang je erover doet. Maar het scheelt dus niet veel. We zijn er bijna 35 kilometer, 34. Dus het gaat vrij snel. En we zijn gearriveerd in Hannover. Eindelijk op de plek waar we de vracht heen moeten brengen. Even kijken, we moeten Tradex moeten we zijn. Daar. Kijk waar de ingang ligt, die ligt hier. Beetje de bocht wat ruimer pakken. Is niet erg. Wat zullen we doen? Ik ga hem zelf parkeren. Even kijken. Goed. Daar moet hij komen. Ik probeer zo recht mogelijk erin te zetten. Dat we niet hoeven te corrigeren. Wachten, dan ga je er recht genoeg. En daar is die. Handrem erop weer. Motortje uit. Enter. En dan is die klaar. Dit is ons resultaat. We hebben nu een lekker aantal puntjes bij. Het heeft wat opgeleverd. Hebben wij schade gereden. Basisbeloning. Bekwaamheidsbonus. Lange afstandsleveringsbonus en hetgeen nog manoeuvrebonus. Allemaal expertjes en wat geld. Even kijken, benodigde tijd 25 minuten. Dat is de echte tijd. We hebben er 25 minuten
van 226 kilometer ruimte per brandstof, 153,9 liter. Als je mij vraagt, is dat best veel geweest. Nou, ik verwacht je dat met 10 ton. We gaan naar World of Trucks, want er is afgeleverd 138 in totaal. Nou, dat was hem weer. De volgende keer. Vergeet niet te abonneren op dit kanaal en een likeje achter te laten. See you next time. Ciao.